dan aan het gebeuren, want de tent geeft hier vanmiddag op zijn kop. Dat kan je goed vertellen. En ik wil eerlijk zeggen, ik heb gisteren al een kennismaking gemaakt met de jeugd van Koolthuis. Maar dat was de jeugd is Florian. Daar heb ik het al een kennismaking gemaakt. Wat is die man? Daar heb ik gisteren voor de kennis gemaakt met Florian in een nieuwe wedstrijd. Je gaat naar een zeer goede voorstelling van middag met de jongen. Dit is een video. Wij zagen wel wat van de organisatie. Ja, nummer 3 video met Wienensburg en eindigen ook sloten op deze dag. Biertje, briljant! Dankjewel, Floor de Oetbegen van vastloosvereniging De Jokers. Je zit misschien te voort vandaag. Als Gijster voorbij kunt, dan maakt dat alles goed. We wachten op Gijster dus, Tom. Ja, dat zien die. Dat hebben we net gehad. Misschien dat David even vroeg wat de Lu ervan vindt tot nu toe. Ja, ik heb het nu net gehad. Dit is de grote bedenker van de LKVO, Giel Pijpers. En doe allemaal de handen nog in. Op onze nog lastigheid van het Kemelriek voor Oscar de 56e. En op die prachtige, die magnifieke Limburgse vastelavond. Jo, let op. En dan draaien we. Wiep, wiep, wiep. Wiep, wiep. Wiep, wiep.
uitgedeeld. De winnaars van het KVO 2010 van de Plekloosters, het Boksum Stokenspel. Nog een applaus. Tot het volgende jaar. We worden de prijs verdedigen. En nu kunnen we nog een keer zingen.